Televidente, boa noite e bem-vindo um dia mais de nosso programa Cadena Invisível. Me tenho conhecido na Yamadanki na reação que nós temos no programa não, obviamente lubidez aí, pero a vezes me acordo de você. E junto comigo no programa está Steven Cecilia. Steven, boa noite. Boa noite, Arthur. Quando vai? Boa noite, televidentes. Nós está aí, trove. Steven, nós seguimos com o nosso programa de conscientizar pueblo. Tem parte que o hobby viaja nota bene bom dilante de inteiro assunto de esclavitud, pero nossa papia riba impacto riba comunidade, pero nossa papia de ene homber, de ene moen, pero hobby viaja nossa lubida, que tem grupo também, que é grupo de emocional, para sobra tem muita que nasce durante o período de esclavitud, com a birene grande, e nós também essa riba é lista de cativo não quanto ainda tem, muitos nem 2, 3 anos, e tem também muitos nem de 11, 12 anos, que a bini riba barco não, de como escravo. Pois o grupo aí parece que nós está perde grupo e foi vista. Sim, Arthur, mas essa é uma coisa que nós lubida. Tu biasa bisa ko ini cargo, disebut bira cargo de barco. Cargo de barco tá hene grande, hene homo grande, hene muito grande so, pero tá muito também. So muito também tem valor. Cargo tá chiquito também tem valor para venda. E por certo tem hora mais bom sem nome. Para sobra se tá dentro de 2, 3 anos, tá net para o treino para se fazer o que você pensa. Então, essa aí tá onde gosta. É coisa aí trago está onde gosta com nossa lubida hopi de cultura africana com um rene grande, com ele de idade, tá carga um rene folwassen, adulto, tá carga com ele. É muito né que bem que chega fora um par de coisas na corda, fling na corda, filingrana de na cultura na corda, então é tá fácil para modificar um rene, pôr dem é louco que você pensa, e cargo aí que tá rende tá também. Pues lo que bota tres delante Steve está com é jovem, que são 12 anos, dentro sua época para estudar inteiro ou incorporar dentro do sistema, inteiro sistema de cultura de pueblo, de carga de responsabilidade, ajuda com construção, ajuda com criar bestia, ajuda com buscar comida, ajuda também com dentro trabalho de família, nesse momento aí ela perde sua liberdade, ela não queda rende, é um produto que também ganha sempre foliage e que hora que o botar na bola de barco bini também não perde o que nós visa na identidade, ou nós não mais usa palavras, ou na roots, ou na cultura, toda forma na identidade eigenlijk. De uma identidade tem cultura, tem de onde vem, não é? Quem grof is é pato caparibo, não é assim, né? Tudo isso não tem. Então é coisa mais essencial tá com botar como isso, não está luvidando coisa. Que agora muito na ideia não pueblo original do caminho da sali. Tu pueblo tem um sistema social. Sim. Assim que vem com já tem tem com 8, 9 anos, 10 anos, para 10 anos, tá boy que é uma saia de mama tem o grupo de gente muito que tá manejar a estrutura social de uma aldeia africana. Ora vira mais grande, não tá com isso cana, quem não é grande facinha, assim que trabalha gente grande. Então assim, pouco a pouco botar aí o que overgang suave de muita vai gente grande. A você salif da cuevo preso, salif que dan vai bem que tem outro bando no mundo, caminha você ponemos diretamente dentro do trabalho de gente grande. Assim, mas é tampouco quando botava na ordem para si. Isso não criar boiori, não formar boiori. E coisa tem mais coisa mais impacto de vida.
E isso aí é o importante para sobre o trabalho de parte de pueblo na estava a repartir. Por exemplo, muitos homens não trabalhar. Sim. De certo momento. Treinar para boiar bom. Não vai treinar, mas também anda trein para ter relação amorosa. Por de idade na jovem, quando tem que escolher para partner. Sim. E não carga de responsabilidade sobre, por exemplo, se você tem um animal que está produzindo leite para inteiro bairro, portanto, é muito homem de gestão, aí tem que cuidar, se não tem de leite. Então, pero, então sai for de aldeia, então vai bom barco, então perde o contato, então vem de país distinto, portanto, e não está queda se com sua mama, eta não está quebre, não está vender, e não está eta sim outra coisa, eu tenho que assim a chapi, por exemplo, eu tenho que sim outra coisa, não o que sua educação que ele arranha se ele não abrir escravo. Sim, tem que assim algo depende com sua habilidade também, tá? Eu estou limitado coisa, não tem sistema africano sistema matriarcal tem, não? Sim. Mama, tanta, abuela. Sim. Tem hora bisabuela também. Sim. Pero não se queda grande também. Pero não se queda de nossa comunidade. Sei tem algo hope nice que bem over bem aqui na Bonaire nós tem. Nós na 20 bisa nós tem como isso cultura africana. Nós tem elemento na cultura africana. Nós tem cultura africana. Mas ora muito na que chega, só tem basta gente hope young aí chega Bonaire. Sim. Ora na chega Bonaire, então logo não tá agora barinho, tá agora canto, tá agora certo ritmo, tá agora, pero não tá agora tu coisa. Não tá agora paquico tem canta e de com que hora tem canta. Então dinamismo nessa forma é momento agradável para cantar, é momento agradável para cantar outro, é momento legal para celebrar certo momento na vida. Pero essa aí tá coisa bem importante é a palavra que vou usar, matriarcal, que é muito importante, não somente de grupo de esnan que abira cativo, pero também de se que é também para sobre nós está algo muito importante que é moedan também traz em casa. E em casa não está sim EU branco, não está sim papia outro idioma, é também bilingual, não está sim também com a cuida e eu botar aí que é muito branco, é baby branco que está cresce, também tem parte da cultura africana, fora da cultura que tem de sua maior na cultura doce e branco. Sim. Mas esse é hopi esquemático que eu vou pôr, né? Pero na Bonaire tem mescla em roi mapisa. Ande coita esse teawe. Então agora deve ser Dr. Schaffelder bem que suyo nang bem viva de rincón. Foi Bélgica. Sim, sim. Chega de rincón e dois e o homem né, assim, papiamento mas manda saque não tá papel outro. É outra coisa né, intercâmbio, ressocializar-se de social estrutura de lugar que é muito tá incorporado em sua vida com tá lost de lo que é o maior não tá. Correto. Eu vou botar que tá senhora é muito na comunidade de África. Den corpo africano, do mundo africano, está sim em cultura. É senhora que está yaya, ou que está trado, está sim é Rio Branco. Eu vou botar comunidade, mescla. Nós também parte de vídeo que vai tocante emocionante com a transportar for de África 13. É parte do mundo que a biradinang e com esse sistema que vai. É o vídeo que está basado of maioria costa bij tocante Suriname. Op 1 juli 2023 wordt er in ons land een belangrijk moment uit de slavernij herdacht. Want op die dag, precies 150 jaar geleden, werden de laatste tot slaaf gemaakte mensen pas echt vrij.
Ze hoefden niet langer meer gedwongen te werken voor een baas. Ik ga je vertellen over die tijd van de slavernij. Hoe was dat voor kinderen? Je gaat zien en horen hoe de slavernij ooit begon, hoe het 200 jaar lang door kon blijven gaan en hoe het uiteindelijk toch stopte. Peru, Peru, mi patrón, Sawanico, Mekako, Igrisi Masachara, Kakagona, Yokota, Mapa, Mapa, Kazi, Kazi, Nimo, Nimoya, Sabo, Bosro, Mafechi, Bosro. Dit is Paramaribo, de hoofdstad van Suriname. Suriname en Nederland hebben een eeuwenoude band. Suriname was ooit een kolonie van Nederland. In de 17e eeuw hebben Nederlanders het veroverd, ingepikt en waren ze er tot halverwege vorige eeuw de baas. Ik ben blij dat wij niet meer zo leven. Ik vind het erg, want gewoon komt iemand op een dag je vrijheid van je nemen. Het is toch niet leuk? Iedereen moet weten wat er was gebeurd en respecteren. De slavernij begint in de 17e eeuw. Het is een tijd waarin landen in Europa de rest van de wereld steeds meer gaan ontdekken. En waar ze komen, nemen ze de boel over en worden er de baas. Koloniën, zo noemen ze die ingepikte landen. Nederlanders doen dat eerst in het oosten, bij wat nu Indonesië heet. Daar laten ze mensen die er leven als slaaf voor hen werken, in havens, op het land, in mijnen of gewoon in huis. En Nederlanders gaan ook naar het westen. In Noord- en Zuid-Amerika wordt land ingenomen. Daar willen ze plantages maken. Grote stukken land waarop onder andere katoen, suiker en koffie verbouwd kon worden. Allemaal spullen die ze voor veel geld kunnen verkopen in Europa. Maar ze hebben mensen nodig om dat zware werk te doen. Die vinden ze in West-Afrika. Portugezen en Spanjaarden zijn er al en de Nederlanders gaan er ook naartoe. Ze veroveren er onder meer deze plek in Ghana, Fort Elmina. Vooral vanuit dit fort worden heel veel Afrikaanse mannen, vrouwen en kinderen verhandeld. Ze zijn gevangen genomen en tot slaaf gemaakt. Ze zijn handelswaar voor de Nederlanders. Ze moeten mee om op de plantages te gaan werken. In schepen worden ze vastgeketend en zitten ze in een donkere ruimte op elkaar gepakt met weinig eten en drinken. De overtocht duurt maanden en veel van hen worden ziek. 1 op de 8 mensen aan boord overleeft de reis niet. Tijdens de slavernij zijn er op die manier 600.000 tot slaaf gemaakte mensen uit Afrika naar de andere kant van de oceaan verscheept door de Nederlanders. Een groot deel van hen naar Suriname. Dus op deze trap kwamen de tot slaaf gemaakte mensen Suriname binnen. Ja, dit is de stenen trap. Voor zwarte mensen een heel belangrijke plek. Hier hebben heel veel voeten, benen overheen gelopen. Na weken op zee te hebben Na gezeten. weken op zee te zijn geweest. Er zaten kinderen bij, niet veel, maar er waren kinderen bij. Ja, wat gebeurde er met kinderen als ze hier aan land kwamen? In de eerste plaats werd je een beetje bijgevoed, want je zag er vreselijk uit. Om vervolgens geveild te worden. Verkocht te worden. Verkocht te worden, ja. Als het betaald werd of afspraken werden gemaakt, werd je gebrandmerkt, een stempel. Werd in je huid gebrand. In je huid gebrand. Sommigen, ja, die bleven in Paramaribo. Maar de meesten die gingen dus mee naar de plantage. Overal waar je hier bomen ziet, waren vroeger plantages. Waar tot slaafgemaakte mensen gevangen werden gehouden en moesten werken. Veel van die plantages zijn leeg achtergelaten en helemaal dichtgegroeid. Maar er zijn nog plekken waar mensen wonen. Zoals op plantage Rijnsdorp, ook wel plantage Bakkie genoemd. Hallo, goedemorgen. Hoi, Evita, welkom. Marcia. Welkom op Bakkie. Op Bakkie. Vroeger was het een koffieplantage. Hier werd dus allemaal koffie verbouwd. Wat is dat? Dit is een sapakara. Dit is een varaan. Hier, kijk hier. Deze is op zoek om te eten. Zie je die tong? Je denkt van, waar ben je? Kijk, daar heb je er ook weer een. Er is een hele familie hier hoor. Ze zijn gewoon onze huisdieren. Jullie huisdieren. Ja. Wat is er zo bijzonder aan deze plek?
Het bijzondere van deze plek is voor mij dat mijn opa, zijn opa, tot slaafgemaakte geboren is in dit gebied. Zij was een 7-jarig kind en al werkende. Hij werkte in deze omgeving op plantages als tot slaafgemaakt kind. Ja. Dit is een foto van een kijkkast. Dus zo zag het er toen echt uit. Is er nog iets op deze plantage wat je hier ook nog kan terugvinden? Ja, we hebben zeg maar dit gebouw. Dit is vroeger een houtloods, dus daar gingen ze hout drogen. Dat heb ik nagebouwd en dat zie je dan hiernaast, dit gebouw. Oh ja. En zo zag precies zo'n houtloods eruit. En dit zijn ook gebouwen die ze gebruikten voor als ze koffiebonen gingen drogen. Dus dit soort huisjes vond je vroeger terug op plantages? Ja. Wat is dit? Dit is een kappa. Dus ze komen allemaal van de plantages. Hebben tot slaafgemaakte mensen deze ook echt gebruikt? Ja, dit werd echt gebruikt ook om het sap van de suikerriet in te koken. Dit zijn suikerrietstengels. Ja. Die werden geperst eerst en dan werd hier de sap ervan ingekookt. Nou, soms met grote lepels hier. Ja. Dat moet behoorlijk zwaar zijn geweest, hè? Voor die tot slaafgemaakte mensen. Ik denk het ook wel. Dan in die zon en dan achter een hete pot. Nou, ik kan me niet voorstellen. Het is hier nu hartstikke heet. En dat was het vroeger natuurlijk ook. Het is hier nu zo'n 30 graden. En ik kan me bijna niet voorstellen dat je in die hitte, in de brandende zon, van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat, vaak alle dagen van de week moet werken op een plantage. Hier zie je dus Salomon Jacobus de Rijp. Dat is mijn opa, zijn opa. Hier staat dan leeftijd 7 jaar en een beroep werkkreool. Wat betekent dat? Dat hij dus al werkzaam was op een 7-jarige leeftijd. Kan je eigenlijk bijna niet voorstellen dat dat gewoon daar neergezet wordt. Je bent 7 jaar en je hebt al een beroep. Salomon was dus 7 jaar en moest al werken. Hij had ook 2 jongere broertjes, Dirk van 5 en Laurens van 3. Zij hoefden niet te werken en worden in de archieven spelende kinderen genoemd. Hun moeder was Jacqueline Leentje. Zij moest werken op het veld, net als de ooms en tantes van Salomon, die ook op de plantage tot slaaf gemaakt waren. Ze moesten dus meehelpen met het sjouwen van gewassen die dan geplukt werden. Ze moesten helpen met harken, fruit plukken. Ja, en dan moest en hij dat moest allemaal hij ook tillen en dan mee hierheen brengen. werken. Ja, het is gewoon shocking. Want als 7-jarig kind moet je kunnen spelen. Het leven voor de tot slaaf gemaakte mensen was dus extreem zwaar. Als je wilde vluchten of een opstand kwam, kon je te maken krijgen met veel geweld en hele nare straffen. Ja, puur als afschrikking voor de andere gevangen genomen mensen. Machthebbers wilden laten zien wat er met je kon gebeuren als je in opstand kwam tegen de plantage-eigenaren. Werden kinderen ook gestraft? Absoluut. Ze kwamen in aanmerking voor zweepslagen. En dat was, neemt hij van mij aan, erg pijnlijk. Maar wat wij weten uit de bronnen, dat vaak de moeders de straf overnamen. Want laten we ervan uitgaan dat het kind in de keuken moest helpen en iets heeft laten vallen en het is kapot gegaan. Nou, dan is het de keukenmeid, dus de moeder, die dan de straf neemt. Sneaken kan niet hoor. Oh ja, kijk. Kom maar, ik zal je het museum laten zien. Dit is een van de items die ze dus hebben gebruikt voor de tot slaaf gemaakten om ze te straffen. Dit gedeelte, dat werd om de enkel gedaan. En dan hebben we een hele korte ketting, dat leidt tot aan de hals. Dus dan kan je nagaan, dit kleine stukje maar, dat je dus echt vrij kort En dan moet je dus zo vast zat. lopen. Ja, je kon al bijna niet lopen op een manier en dan zo vastzitten voor maandenlang, weken. Dat is Verschrikkelijk. ja, dat is niet voor te stellen eigenlijk. Dat kan je niet voorstellen, maar je ziet dit en denk je, ja, hoe is het geweest voor die mensen? Hè?
Er zijn zware straffen voor tot slaaf gemaakte mensen die in opstand komen. Maar toch is er altijd verzet geweest tegen de slavernij. Klein verzet, zoals dat sommige tot slaaf gemaakten expres het eten van hun meester heel zout maken. Of dat ze stiekem geld of goederen meenemen om die weer te kunnen verkopen. Maar ook groot verzet. Sommige tot slaafgemaakten lukte het om weg te komen van de plantages. In Suriname vluchtten zij diep de jungle in. Daar overleefden ze samen en vormden ze groepen. En soms besloten ze met hun groep plantages aan te vallen om andere tot slaafgemaakten te bevrijden. Nu nog steeds leven mensen in het regenwoud van Suriname die afstammen van deze groepen. Zij worden de Marons genoemd. Ze hebben hun eigen taal en cultuur. Ook op andere plekken vechten mensen voor hun vrijheid. Op Curaçao organiseerde de tot slaafgemaakte Mantula een grote opstand tegen de onderdrukkers. En op Aruba komt de tot slaafgemaakte vrouw Virginia de Mentricia in opstand tegen haar eigenaar. En zo zijn er nog veel meer mensen die zich verzetten. Het Nederlandse leger in de koloniën treedt keihard op tegen de opstanden. Ze doen er alles aan om te voorkomen dat tot slaafgemaakten vrijkomen. Want Nederland verdient heel veel geld dankzij de slavernij. En dat geld willen ze niet kwijt. De slavernij blijft bestaan. Payasito no bro, miso no bro, miso. Payasito no bro, miso no bro, miso. Adje masraya kiri suma piching. Adje masraya kiri suma piching. Wat mooi. Het is een bekend liedje uit de tijd van de slavernij, hè? Wordt het nog steeds veel gezongen? Ja. Dus mijn broertje heeft het geleerd in de 5e klas. Dat is hij thuis, dat ging hij me ook leren. Het gaat over hoe die slavenmeesters die kinderen doen. Maar daarom zei hij, Adje masrayantje ik kiri suma piching. Hij maakt mensen, kinderen dood. Wat dacht je toen je opeens hoorde wat de betekenis daarvan was? Ik was geschrokken, want ik dacht, het is een normaal liedje die we zingen. En dan heb ik het geleerd. Ik was een beetje geschrokken ervan. Ik vond het wel leuk dat ze liedjes maakten vroeger, zodat die kinderen ook konden leren over wat er gebeurde. Payasito no bro, miso no bro, miso. Adje masrayantje kiri suma piching. Leren jullie op school over de slavernij? Ja, in bijna elke klas hebben we geleerd over de slavernij. Ik vind dat het niet goed was. Het was gewoon een mishandeling. Ze zijn ook mensen en ze moeten behandeld worden als mensen, niet als dieren of zo. Ik vind het heel belangrijk voor mij, zodat jullie weten dat jullie niet iemand zo moeten behandelen als hoe die mensen werden behandeld op de plantages. En dat niemand je slaaf is, je bent niemands baas, niemand is jouw slaaf. Zo. Is er ook iets waar je misschien kracht of trots uithaalt uit de slavernij? Ja, dat die mensen zijn zo opgekomen, gedemonstreerd voor hun vrijheid en dat ze het eindelijk hebben gekregen. Dat ben ik trots en we zijn sterke mensen als zwarte en donkere. Payasito no bro, miso no bro, miso. Payasito no bro, miso no bro, miso. Adje masradantje kiri suma piching. Adje masradantje kiri suma piching. 200 jaar lang hebben Nederlanders meegedaan aan de slavernij. 200 jaar lang hebben ze mensen gevangen genomen, verhandeld en gedwongen om te werken. Maar op een gegeven moment is het dus gestopt. Tot slaafgemaakten moesten worden vrijgemaakt. Ook hier in Suriname. De afschaffing van de slavernij komt er. Door het verzet en omdat in veel landen steeds meer kritiek klinkt. Kritiek van mensen die vinden dat je zo niet met andere mensen mag omgaan. Dat de ene mens niet het eigendom kan zijn van een ander mens. Landen om Nederland heen beginnen met het afschaffen van de slavernij. Nederland wil eerst niet meedoen, maar uiteindelijk, als een van de laatste landen in Europa, schaft ook Nederland slavernij af. In 1863 gebeurt dat. Maar voor de tot slaafgemaakten duurt het nog 10 jaar tot 1873 voor ze echt vrij waren. Want zij moeten gedwongen nog 10 jaar doorwerken.
Hun eigenaren, de slavenhouders, hebben er afspraken over gemaakt met de Nederlandse regering. De slavenhouders klaagden dat ze nu geen geld meer konden verdienen. Dat ze andere mensen moesten vinden om het werk te doen. En als goedmaker krijgen de slavenhouders omgerekend naar nu zo'n €3000 per tot slaafgemaakte. Die mensen zelf krijgen niets. Voor hen was niks geregeld. Zij moeten zonder hulp maar zien hoe ze aan een nieuw leven beginnen. In dit park in Amsterdam staat het Nationaal Monument Slavernijverleden. Hier wordt ieder jaar op 1 juli de afschaffing van de slavernij herdacht en gevierd. Die dag heet Kitty Kotti. Kitty Kotti betekent in het Surinaams verbroken ketenen. De ketenen dus waaraan de tot slaaf gemaakte mensen vastzaten. En slavernij lijkt misschien iets van ver weg en lang geleden. Maar er zijn mensen die dat anders zien. Zij vinden dat die erge dingen van toen nooit vergeten mogen worden. Ik ben blij dat wij niet meer zo leven en dat de slaven nu vrij zijn. Omdat het mensen zijn die heel krachtig zijn geweest. Anders waren wij er niet. Ja, dat ben ik trots. En we zijn sterke mensen als zwarte en donkere. Steven, nós vamos ver vídeo. Que como opinar? Ah, tem parte caminho que eu não tô papel. Vá, você isso aqui é importante. Eu já não devo importante vir da machada sai, pero é muita anche que é só chega cativo tá na estado é nada cuida muito assim. Porque botar a sota, poner barica bom, cuida o barica só tá o bolão. Sai também que precisa seca, pero se botar poner muito trabalho grande, até acaba botando sota, se assim é bom, fecha aí não trauma da coisa. Então, o trauma daqui era quase gente, isso bita largo, se tá cativo daqui era, gente isso bita largo, tá forma uma maneira de ser. Esse é o ponto que esse é início de muita não chega Bonaire, tá aqui da Bonaire e nós está descendente de muita não é. Sim. Não temos é bem maneira que não pôr vira gente grande e maneira que não pode sobreviver na Bonaire e formar uma família. Só formar uma família depois. Logo que você fez vida, você quer passar over. Sim. Você quer passar over. Então, se tem um momento crucial de uma vida, você atende de gente, não está papi de gente, não está mostrando de gente, não está bisa, ou não está bisa nada, não está rabo, não está certa coisa. Sim. Para mulher que tem uma direção que não. Agora vou mencionar o início de trauma, Steven. Nos grupo de diálogo a atender 2 à noite tocante trauma. E está virando agora que lá nos bisa hopi claro para tu rende que onde é a origem de trauma da coisa? Origem não pode compreender-se, mas a palavra trauma tem que mais pisar, hopi ainda coisa tá dolor, não, está como tá anda com situação que não está paz de vida, tá, isso também é uma parte de relação de trauma. Ah, se você escapa para a responsabilidade, para assim, como é mal, tá, bota essa outra. Só que quando aí tá vindo de trauma, não. E conosco aliviar, ou conosco cura de trauma. Ah, nós, eigenlijk nós está vindo, tem uma geração que está vindo com ele. Geração depois de nós aqui, geração tá mais bom que boca, tá, e mais consciente também quem não tá. Tá, so dor e nós também mais consciente quem não tá, então, de botar há outra maneira de fazer coisas em pueblo, outra maneira de decidir, outra maneira de apresentar, outra maneira de pensar, ok, então assim que coisa vai, assim que vai, decisão, tomar decisão. Isso aí tá aí quando mais principal que tá bem momento, tá vira darling, hey, costa passa maneira que me se passa, depois tá mira crescimento back, com gente tomar decisão, com gente forma no pueblo, com gente apresentar no pueblo. Pois na Bonaire nós vamos ver que ture vários anos de Bonaire tem tur é coisa que está presente, tur é impacto que está presente e nós também vê a base de nos monumentos que nós que bem com que número não de tur é pessoa não que a sali for de África como muita e também
Moet je nasce na Bonaire, que a cria na família, que botanha dois tipos de com tradição, que ela assim é com parte de África e cultura criollo, por sobre a cultura é a nasce na Bonaire. E botanha também tem chão branco, que tem o branco, e o branco também é parte de criollo. Cabira bonariano. Cabira bonariano e per botin também a relação de preto que branco, que também há parte de criollo que significa que botin mescla, que o bisa que botar descendente de mitar branco, mitar preto. Pida brain. Pida brain. Maneira nos gran autor bonariano que lá de brota bisa café ou leite. Café com leite. Sim. Sim. Tá onde quando eu passo, então eigenlijk bota forma assim samenleving, comunidade. Comunidade. Ante comunidade tem ave eta sigue riba e caminha e agora que nós temos que seguir de uma força no nosso monumento para nos compreender ou para explicar ao povo com enorme a desenvolver, a número que a fam, que a rainha, que vem a fam Santiago ou a fam Sicília, tá regalo de chão branco. Sim. Cabine outra caminha, né? Yanga, Wanga, cabine África. Coffee, cabine África. Nós temos coffee e nós também reconhecemos que coffee de diferente maneira. Na COFFI, na COFFIA, na KOFI, né? Coffee ananas que via coffee. Só te conheço assim, né? Pois água dia coffee ananas, mas dá nome de repa. Tá top tem passar. De repa. Essa aqui tá caminho com número bem conhecido na Bonaire. Ok. Steven, nós chegamos ao final do nosso programa. Queremos danke. Eu também queria povo danke e turbiaha por reaccionar. O papai com Steven, o papai com o Baldo, com o John, com o Eddie Christian, com o Albert Christian, Arthur Sicília, Felix, Antonio Sicília. Tutte le persone che topa o papi con noi. E dona un commentario. Mi chiama danke mi chiama Steven e la che nos pisa. Ti altro si manco giusto. Ciao.